Hey Anke, laat hem nog eens zien. Deze diersoort had het bijna niet overleefd. Daarom zijn ze geboren op een plek die je niet gelijk verwacht. In deze speciale loods, waar 150 hamsters zijn geboren. We hebben het zo gemaakt, het eigenlijk gesimuleerd wordt wie route. Het lichten gewoon aan en uit met zonsopgang, zonsondergang. Dit fokprogramma in de Gaia Zoo is nodig, omdat de hamsters niet zelfstandig kunnen overleven in de natuur. Maar de natuur heeft deze hamsters ook weer heel hard nodig. Zo, dan gaan we ze in de uit zitten. En dat gebeurt hier, speciaal aangelegd door de boer. Maar dit is niet zomaar een veld. Nou, omdat graan is eigenlijk zeg maar het belangrijkste, het beste gewas voor een hamster. Want ze eten het graag en ze kunnen zich er goed in verstoppen. Zie je dit gat? Dit wordt zijn nieuwe thuis, 1,5 meter diep. We zijn nu in het gebied gekomen waar we de hamsters gaan uitzetten. Is toch even? Oké. Zonder deze hamsters zijn andere dieren en planten hier kwetsbaar. En nu dus duimen dat alles goed gaat, denk ik. Ja, maar het zit er goed. Ja. Dat zal zich wel redden.